is de beste charmezanger van gans West-Europa in België, The Voice of Europe. Ah, mooi chef, dank u wel, dames en heren. Zeg, kijk eens aan. Super chef, dank u wel, geef maar een applaus. Super chef. Ah, mooi chef. Ik zou zeggen, dames en heren, mag ik alsjeblieft beginnen met een kleine bekentenis, madame, u ziet er fantastisch uit vandaag, zeg. Hij zit met die twee vingers tegen elkaar. Super, zeg. Ik ga Marietje zeggen dat ze dat ook moet doen vanavond. Dan gaan we. A cappella, want ik ben katholiek geboren. Dank u wel. Ik sprong in mijn vliegmachine om New York uit de lucht te zien. Ik vloog wat verloren, ambiance en ramde een toren. Ik vloog een kantoortje door en hoorde een engelenkoor. Dat zei dan spontaan, welkom. Dat zei dan spontaan, ach, het is Eddie, laat hem maar gaan. Als het gebouw maar blijft staan. Amai, zeg, dankjewel. Super, super. Dames en heren, ik zou zeggen, er moeten grappen verteld worden. Eddie kan geen grappen vertellen. Eddie is een grap. Ja, dames en heren, genoeg van Eddie Wally. Nu, Bak Peters. Zijn er mensen die heel graag klassieke muziek luisteren? Klassieke muziek? Italiaanse klassieke muziek. Ik zou zeggen, steek uw hand op. Meneer? Klassieke muziek, vanaf nu wel. Ja, maar kameraden, pas op, dat kan gebeuren, hè. Als PDC, president, directeur, maar dan zie je dat er al schoonpoepoeletjes in de zaal zitten van de avond. Maar gedacht. Ik wou eens vragen, zijn er hier mensen in de zaal, het is nu een beetje onguur weer buiten, die vroeger, een paar maanden geleden, nog de barbecue gedaan hebben? Met goed weer, de barbecue in de tuin, heb ik mijn zambi, steek een keer uw poot omhoog. Hey, voor de varkens, hè, maar voor de rest, uw arm. Hè. Zijn er die, heb jij een barbecue gedaan? En bij mij thuis, bij de fisto, ik heb een zoon. Hè. Alhoewel, als ik nu de popoeletjes zie, dan had ik beter nog even gewacht, mijn gedacht. Dus wat gebeurt er? Bij de fisto staat hier en ik zeg tegen hem, fisto, ik heb een nieuwe machine. Als je aan deze kant daar een half varken in steekt en je draait dat erdoor, dan krijg je de worstjes aan de andere kant, kant en klaar. Maar bij de fisto, die neemt wat van zijn papa en die zegt, ja, maar ja, papa, als je nu aan de andere kant de worst in steekt, komt daar dan terug een varken uit, kan dat machine dan? Zegt, nee jongen, dat kan dat machine niet, dat moet aan je moeder vragen.